Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Dunlop Tires, Opiron Communicatieoplossingen, Syntix Innovative Lubricants en Kent Excellence in Chemistry Solutions. Hallo en welkom bij een nieuwe aflevering van de Supercar Challenge powered by Dunlop. We werpen opnieuw een blik achter de schermen van deze populaire raceklasse en geven zo inzicht in wat er allemaal bij een raceweekend komt kijken. Vandaag gaan we op bezoek bij het succesvolle JR Motorsport. Ook dit seizoen maken ze kans op de titel in de zeer competitieve supersportklasse. Maar we beginnen met het allerbelangrijkste in autosport, de banden. Dat is immers het enige contact van een raceauto met het circuit. Voor het 13e seizoen op een rij gebruikt de Supercar Challenge banden van Dunlop. De bochtensnelheden die hiermee bereikt worden zijn enorm. Maar het vereist ook veel kennis en aandacht. Want als je de afstelling van de auto verkeerd hebt, kunnen de banden tegen je gaan werken. Het is een zoeken naar de perfecte omstandigheden. En dat is best lastig. Ja, perfect is het eigenlijk nooit. Het is altijd fine-tunen, proberen de goede spanningen te vinden, de goede setup. En ja, hij is goed als degene op het hoogste podium staat en zijn banden het precies dat uren uitgehouden hebben. Dan hebben we het helemaal perfect voor elkaar. Per 1 uurs race wordt dus een complete set slickbanden opgebruikt. In totaal zijn dat rond de 400 banden per weekend. En die worden allemaal met de hand gemonteerd door leverancier Musco Racing. Dat moet haast wel routinewerk zijn. Nou, routine is het eigenlijk nooit, omdat de baan is nooit hetzelfde, de rijders zijn nooit hetzelfde. Dus vaak zie je ook nog dat gedurende zo'n weekend mensen van compound willen wisselen. En we hebben er één bij, die is dit weekend 3 keer gewisseld. Dus ja, daar is bijna niet op te plannen natuurlijk, maar we proberen wel altijd mee te denken en zoveel mogelijk te helpen waar mogelijk. Compound is de hardheid van de band en het kan zijn dat je normaal gesproken met een harde compound rijdt en zegt ja, nu wil ik toch wel een stukje zachter. Zacht is uiteraard meer grip, maar ook meer slijtage, dus daar zul je ook sneller problemen mee krijgen, zeker in een uursrace, dat in het tweede gedeelte van de race zo'n band het af laat weten, omdat die over zijn grip heen is eigenlijk. Ja, dat zagen we ook aan het begin van het seizoen bij onder andere Henry Zumbrink met de Volvo Silhouette. Tijdens de openingsrace op circuit Zolder had hij lang de leiding in handen, maar hij kon die aan het eind van de rit niet vasthouden door overmatige bandenslijtage. Ja, dat is eigenlijk, die auto is dit jaar nieuw. De allereerste test op assen, ja, dat ging eigenlijk zo goed, die banden sleten niet. Dus dat is dan de eerstvolgende conclusie. We gaan een tandje zachter, dan gebruiken we ze beter, hebben we meer grip, kunnen we harder. Alleen ja, de circuits zijn ook al verschillend, dus op Slovakia ging dat al mis eigenlijk, want dat is zo'n bandenvreter. En toen moest je eigenlijk alweer een stukje harder en ja, nu hebben we dus weer een andere compound voor hem. De banden zijn gemaakt om minstens een uur lang mee te gaan. Dat lijkt wellicht weinig, maar voor sommige auto's eindigt de race voortijdig door bijvoorbeeld een klapband. Zoals hier bij Bob Herber in de Ferrari 458 GT2. Oeh, daar is Herber goed weggekomen. Wat is hier van de oorzaak? Zou het een foute afstelling van de auto kunnen zijn? Dat kan zeker. In dit geval vandaag was het eigenlijk meer de rotzooi op de baan. Hè. Scherpe stukjes Kevlar die daarvoor zorgen. Maar ook in de setup kun je natuurlijk duidelijk te ver gaan en te agressief zetten. Zodat alle energie eigenlijk naar de banden toe vloeit. En ja, dan gaat hij op een gegeven moment gaat hij kapot. Nou, het is vaak als hij overbelast raakt dat het karkas eigenlijk breekt. Een klein beetje gaat lekken. En ja, naarmate hij verder gaat lekken, dan op een gegeven moment spat hij uit elkaar. Want dan wordt hij te warm. Die band gaat te veel bewegen. Het juist behandelen van de banden is dus zeer belangrijk. Want als het door een klapband een keer fout gaat, kan het echt flinke schade aan de auto veroorzaken. Dat betekent voor veel teams niet alleen het einde van de race, maar soms ook het einde van het seizoen. Gelukkig kan je je daartegen verzekeren. Ja, je hoort het goed, je kan een raceauto verzekeren. Net zoals dat met een straatauto kan. Wellicht een gekke gedachte als je denkt aan alle schade die er jaarlijks op de circuits wordt gereden. Maar eigenlijk werkt het zoals een gewone autoverzekering, maar dan met meer service van de verzekeraar. We praten met Christian Dijkhoff van autosportverzekering.nl. Nou ja, meestal, wij proberen vaak mensen zelf ook op het circuit te hebben, zodat mensen, de coureurs en de teams eigenlijk zelf niks hoeven doen. Wij proberen ze dat allemaal uit handen te nemen. Het hele proces van afhandeling van schades, dat proberen we voor ze te regelen.
Dus als we mensen op het circuit hebben, dat lukt niet altijd, maar vaak wel. Dan gaan we meestal naar de teams toe en dan maken wij de foto's. Dan regelen wij dat de expert die foto's krijgt en dat we zo die schade afhandelen. En uiteindelijk de betaling aan de teams doen. Ja, voorkom slapeloze nachten met een verzekering. En heb je dan ook zoiets als een no-claim? Nou, no-claim is iets wat je in een normale autoverzekering opbouwt. Dat zit in deze polis niet. Deze polissen wijken wel flink af van wat normale autoverzekeringen doen. Zo heb je bijvoorbeeld hier ook geen enkele discussie over de schuldvraag. Zoals je op straat wel hebt, wie komt er van links, wie komt er van rechts. En hier is het gewoon altijd schade is verzekering bellen. Klaar. Nou, naast de schade aan de raceauto zelf verzekeren we ook de teams zelf, ongevallen, arbeidsongeschiktheid en zeg maar het transport van de auto's bijvoorbeeld. Dus eigenlijk alles wat een raceteam nodig heeft, dat kunnen wij verzekeren. En als je wil, kan je ook je eigen verzekeringspakket samenstellen. Verzekering à la carte. Ja, in principe is het altijd op maat gemaakt. Want geen raceteam is hetzelfde, geen coureur wil hetzelfde. Dus het is altijd echt per team afstemmen wat ze nou precies wel en niet willen. Ja, een goed voorbeeld hiervan is het Euro VK Ferrari team dat bij het begin van het seizoen op circuit Zolder meteen de verzekering moest inschakelen. Ja, we zagen gisteren inderdaad dat er een Ferrari zeg maar de betonnen muur in ging met hoge snelheid. Nou, gisteren is al iemand van ons daar geweest, foto's gemaakt en in principe loopt de schadeafhandeling nu al. En dat team is ook al jaren klant bij ons en wij regelen nu gewoon voor hun die schade. Dus wij zorgen dat zij hun geld op tijd krijgen, zodat ze in het seizoen verder kunnen en zich geen zorgen hoeven te maken over het aspect verzekeren. Onderdelen zoals op deze Ferrari 458 GT2 gaan al gauw richting de duizenden euro's per stuk. Dan ben je toch blij dat je verzekerd bent. Ja, dat is wel een hele opluchting, want verzekeren, je weet zelf wat zo'n auto kost. En, de kosten die je ermee hebt om het te repareren, ja, die is enorm. Ja, en daar moet je echt wel voldoende geld voor hebben. Je raceauto goed verzekeren is dus uiterst belangrijk, anders lig je er wellicht al halverwege het seizoen uit. Maar ook zonder een goed team sta je natuurlijk nergens. Iedereen werkt keihard om topprestaties te leveren. Dat betekent dus ook vaak dag en nacht sleutelen. En dan is het belangrijk dat je je handen goed beschermt. Een kleine bijdrage daarin levert Swarovega. Swarovega is producent van handreinigingsmiddelen. Dus wij maken en produceren zelf zeep eigenlijk in de volksmond. Voor de diverse toepassingen in de industrie en in de automotive sector. Waarbij de nadruk eigenlijk ligt op het reinigen van je handen uiteraard. Want dat is natuurlijk het eerste doel van het product, zeg maar even. En daarnaast uiteraard ook dat je huid goed in conditie blijft. Want ja goed, we werken allemaal met onze handen. Juist, maar waarom zijn jullie dan actief hier in de autosport? Ja, kijk, het is natuurlijk altijd een inspirerende omgeving. Ik bedoel, hier gebeurt het. En motorsport is natuurlijk blijft een teamsport. We zien natuurlijk vaak de coureurs en de auto's. Maar daar zit natuurlijk een heel team achter. Natuurlijk een hoop jongens en ook vrouwen overigens. Die daar een hoop vrije tijd in steken. Die daar soms ook hun eigen geld, hun eigen moeite in steken. En die het eigenlijk echte handenwerk doen. Om die auto's te prepareren. Om ze te repareren indien nodig. Om alles op te bouwen. En dat is natuurlijk iets wat ons heel erg aanspreekt. Omdat iedereen betrokken is bij zo'n team. Alle teams, alle monteurs van de teams, die worden door ons ondersteund. Dus die krijgen onze producten, daar kunnen ze mee werken. Wij koppelen ook heel veel terug van hun ervaringen die ze daarmee hebben. Wij ontwikkelen natuurlijk constant ook nieuwe producten. En we zien dit ook een beetje als een soort testmarkt voor onze producten. En het is gewoon heel belangrijk om de eindgebruiker, de jongens die er echt dagelijks mee werken, om daarnaar te luisteren en hun feedback te gebruiken. Ja, weet je wat natuurlijk is, een schone huid is voor iedereen belangrijk, dat snappen we allemaal wel. Een onbeschadigde huid is natuurlijk makkelijker te reinigen, dus je bent sneller klaar en je hebt nog minder belasting voor je huid. En niet te vergeten is natuurlijk dat heel veel mensen op een gegeven moment last krijgen van kloven en dat soort zaken. En er zijn ook gewoon mensen die thuis blijven in de ziektewet duiken, zeg maar eventjes, omdat ze last van hun huid hebben. En dat wil je natuurlijk altijd voorkomen. Ja, zo kijk je plots toch heel anders tegen een stuk zeep aan. Goede producten maken het verschil, ook in de autosport. Daarom heeft ieder team een grote trailer met apparatuur en onderdelen bij zich.
Daar moeten ze tijdens het raceweekend mee doen. Bijvoorbeeld bij het afstellen en uitlezen van de auto of bij het repareren van schade. En mocht je nu net niet dat ene onderdeel bij hebben, dan biedt racehardware.com uitkomst. Racehardware.com is een bedrijf wat gespecialiseerd is in het leveren van met name technische onderdelen voor de autosport. Dus voor alle takken van de autosport leveren wij remsystemen, koppelingssystemen, koelsystemen, elektronica systemen, radiocommunicatie, datalogging. In principe alle facetten die je nodig hebt om een competitieauto te bouwen, daar verzorgen wij de levering van. Ja, oké, maar hoe gaat het dan concreet in zijn werk op het circuit? Heb je dan een soort rijdende supermarkt? Dus. We zijn hier op het Supercar Challenge weekend tijdens de Gamma Racing Days op Assen. Om voor onze klanten die hier aanwezig zijn de onderdelen te verzorgen. En eventueel bij pechgevalletjes wat advies en ondersteuning te geven. Soms dan zijn er veel problemen, met name bepaalde circuits hebben wat last van warmteontwikkeling in de remmen, koppelingen, warmteontwikkeling bij de chauffeurs. Dus daar hebben we speciale koelpakken voor. Dus ja, voor overal is een oplossing voor en is soms onze ondersteuning noodzakelijk. We zetten onze bus op de paddock neer en we sturen een geautomatiseerde sms rond dat we aanwezig zijn. En vervolgens komen de vragen vanzelf op ons af en gaan we daarmee aan de slag om de mensen zo goed mogelijk te helpen. En wat zijn dan de meest gevraagde artikelen op zo'n raceweekend? Wij gaan qua onderdelen, alles wat we bij ons hebben, daar kunnen we de mensen mee helpen. We denken met ze mee, mochten we het niet hebben, dan kunnen we advies geven hoe ze het misschien alsnog wel kunnen oplossen. We gaan daar heel ver in. We doen ons best, we liggen nog net niet onder de auto. In de georganiseerde chaos van een paddock is het niet altijd even makkelijk om je klanten te vinden. Maar eenmaal gevonden, kan de verkoop beginnen. Remblokken is onderdeel van de core business. Daarnaast doen we nog heel veel radiocommunicatie. Dus in verband met alle vergunningen verzorgen wij dat alle radio's goed staan. En natuurlijk is Guus de Koster niet de hele week op pad met zijn rijdende supermarkt. We zijn ook vanuit ons bedrijf gewoon van maandag tot en met vrijdag actief. In Almere hebben we onze headquarters van waaruit we in principe door heel Europa onze spullen uitleveren. Er ligt een aanzienlijk deel van bij ons in de loods. De racerij kent ook heel veel maatspecifieke toepassingen. Daarvan hebben wij goede contacten met de fabrikant om dat goed en efficiënt en snel te regelen. Het kan telefonisch, het kan via de ouderwetse kanalen fax, de modernere kanalen e-mail en het kan ook via onze webshop waar ook enige 10.000 artikelen beschikbaar zijn. Van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat, dag in dag uit, ben je dus in touw om anderen te helpen. Waar ligt voor jou de uitdaging, Guus? De leukste ervaringen zijn toch wel van mensen die echt met hele grote problemen uitvallen en dan in een tweede race van zo'n weekend toch weer op podium kunnen rijden. En als we daar hebben aan hebben kunnen bijdragen, dan is dat fantastisch. Dat zijn de leuke dingen van zo'n weekend. Dus vergeet niet, als de nood het hoogst is, is racehardware.com nabij. En als je de auto dan eindelijk volledig voor elkaar hebt, komt het tijdens de race aan op de rijder. Die moet er immers voor zorgen dat de hoogste trede van het podium behaald wordt. En dat snappen ze wel bij JR Motorsport uit het Noord-Hollandse Obdam. Perfect geprepareerde auto's en snelle, ambitieuze rijders. JR Motorsport maakt ook dit jaar weer kans op de titel in de supersportklasse. Na de onderbreking maken we nader kennis met de rijders en de auto's van JR Motorsport. Graag tot zo! Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Dunlop Tires, Opiron Communicatieoplossingen, Syntix Innovative Lubricants en Kent Excellence in Chemistry Solutions. Welkom terug bij de Supercar Challenge. Vandaag maken we nader kennis met het populaire GT- en Tourwagenkampioenschap van de Benelux. Het is van oorsprong een Nederlandse raceklasse, maar het trekt met de nieuw verkregen internationale FIA-status al maar meer professionele teams uit het buitenland aan. Maar ook teams uit de begindagen van de Supercar Challenge zien we ieder jaar trouw terugkeren. Waaronder het succesvolle team JR Motorsport. Vorig jaar pakten ze de titel in de zeer competitieve supersportklasse en ook dit jaar maken ze weer volop kans.
alhoewel het dit seizoen niet zonder slag of stoot gaat. Reden genoeg om nader kennis te maken met de BMW-specialisten uit Obdam in Noord-Holland. JR Motorsport is een team met momenteel 5 auto's in de Supercar Challenge. 5 BMW's natuurlijk. We kunnen er meer in zetten, maar voorlopig zijn het er nog 5. Het team is opgebouwd uit ongeveer 15 monteurs, een data-analyst, een kok natuurlijk, ook belangrijk, en mijzelf en mijn compagnon Joost Ursum. En laten we de rijders natuurlijk niet vergeten uit Nederland en België. Ja, ik ben Mark van der Haan, ik rijd met de BMW 1/32 GTR. Ik ben Bas Schouten, ik rijd in de 1-serie bij JM Motorsport. Ik ben Pieter van Zoelen, ik rijd in deze M3 GTR. Koen Bogaerts en ik rijd in deze BMW M3 GTR Coupé. Hallo, ik ben Steve van Bellingen, ik rijd voor het JR Motorsport Racing Team. En ik rijd met de Silhouette BMW in de GT-klasse. Ik ben Bart Sluis. We treden aan samen met Steve van Bellingen. Gevestigde waarde in de Belgische autosport natuurlijk. En ik ben heel blij, want het was een droom al van verschillende jaren om samen met Steve een wagen kunnen te delen. En dankzij mijn partner is dit gelukt dit jaar en in de Supercar Challenge. Wel, ik ben dus Bruno Vermoten. Ik ben een viertal jaren actief in het Belgisch circuitgebeuren. Nu natuurlijk ook in het Nederlands, hè, met Supercar. Dus mijn naam is Philippe Bonneel. Ik ben een tiental jaren actief in autosport. Heb vooral met kleinere wagens gereden. En sinds verleden jaar rijden we op de 190 WTCC. Die wagen is in 2007 kampioenswagen geweest door Andy Priot in het WTCC. Ik denk 2007 of 2008. Er ligt natuurlijk een M3 motor in met een goede 400 pk. En dus we hebben beslist om met die wagen of een vijftal races te rijden dit jaar. Ikzelf, alle 5 en Bruno een tweetal. Daarna moeten we zien met het budget. Maar dus dit is de wagen dat we nu mee willen rijden. Het is een heel performante wagen, een heel snelle wagen. Dus wij komen beiden uit kleinere wagens, dus we moeten nog evolueren. Dat gaat in iedere sessie beter en beter. Maar het is een wagen met enorm potentieel in ieder geval. Uiteraard mogen we Marco Poland en Bert van der Zweerde niet vergeten. Helaas rijden ook zij niet het hele seizoen. Dus een kans op het kampioenschap zit er dit jaar niet in. Bas Schouten rijdt wel het hele seizoen. En hij staat nu tweede in het supersportklassement, achter leider Luc de Kok en slechts een paar punten voor de broers Monster. Mark van der Aa rijdt dit seizoen een paar races mee in deze zeer snelle BMW 1-serie GTR en daar is veel aan vooraf gegaan. Voor het begin van dit seizoen is hij eigenlijk helemaal opnieuw opgebouwd en is hij wel een stuk makkelijker geworden. Een nieuw onderstel zit eronder. Motorisch is hij gelijk gebleven, maar je merkt wel dat we stappen gemaakt hebben. De motor is 40 centimeter achter de vooras geplaatst voor een betere gewichtsverdeling, betere balans in de auto. En de koets is zelf van BMW Motorsport, dus het is niet een omgebouwde 1-serie met een kooi erin gelast. Dus dat is, maakt de auto super eigenlijk. Het is een lastige auto, maar wel een auto waar je op de limiet goed gecontroleerd mee kunt rijden. Alle BMW's van JR Motorsport zijn uitgevoerd met een krachtige 3,2 liter zescilinder motor. Dat levert meer trekkracht en een hogere topsnelheid op dan de concurrenten met een kleinere motor. Maar dan krijg je natuurlijk ook meteen de kritiek dat de BMW's te snel zijn. Nou ja, ik denk niet zeker dat alleen de BMW's vooraan rijden. Want je ziet ook maar dat de Seat die doen ook goed mee. Je ziet dat Adriaanse nu vandaag derde is geworden. En wij moesten afleggen op de vierde plek. Maar goed, BMW's zijn snel en JR is een goed team. We hebben snelle coureurs en het moet goed komen. Ja, de Seat's die liggen in de bocht heel goed. De Seat's die dit jaar meerijden hebben overigens wel behoorlijk wat vermogen ook. Dus het is niet zo dat wij ze op vermogen pakken, absoluut niet. Ik denk wel dat er wel wat meer ervaren rijders over het algemeen in de BMW's rijden. Dus misschien is dat ook een reden. De concurrentie te snel af zijn, dat is natuurlijk het doel van ieder raceteam. Maar met 2 rijders op 1 auto is het altijd afwachten hoe het gaat. Bas Schouten heeft dit seizoen al met meerdere rijders het stuur van de BMW 1-serie GTR gedeeld. Maar hij lijkt toch in Mark van der Aa een goede teamgenoot gevonden te hebben. Ik vind het heel leuk. Je kunt het ook de spanning met elkaar delen en de momenten. En veel van elkaar leren. Bas is gewoon een jongen met enorm veel talent.
Ja, en zeker als we dan de data analyseren en je gaat met elkaar zo'n ronde doornemen, dan ja, daar leer je gewoon van. Dus dat maakt het voor mij in ieder geval leuk, want ik kom hier niet alleen maar om rondjes te rijden, maar gewoon om te winnen en om beter te worden. En dan heb je ook een snelle teamgenoot nodig. Snelle teamgenoten in één auto. Dat geldt zeker ook voor Pieter van Soelen en Koen Bogaerts. Vorig jaar richtten ze hun pijlen op het Supersportkampioenschap en slaagden ze erin om de titel binnen te halen met maar 1 punt voorsprong op Robin en Ferry Monster. Kortom, een succesvol duo in een zeer snelle BMW M3 GTR. Maar ook dat gaat niet vanzelf. Hij heeft er even aan moeten wennen natuurlijk om met 2 man te rijden, maar inmiddels is hij er volledig aan gewend en weten we van elkaar waar we, wat onze sterke en minder sterke punten zijn. Vorig jaar het kampioenschap nog heel spannend geworden dat we allebei op de Gamma Racing Days een mooie fout hebben gemaakt. Hij op zaterdag, ik op zondag. Maar vanaf daar hebben we geen fouten meer gemaakt. We zijn echt hard gegaan. En het resultaat was er tijdens de finale races door op 1 punt met snelste rondetijd die te pakken. En dit seizoen 2013 zijn we begonnen met de overwinning in Dubai, de 24 uur. Dus eerst kampioen, Dubai. De eerste race zolder daarna weer gewonnen. En uiteraard hebben we nou niet alles gewonnen. We hebben nu wel een aantal podiumposities. Vandaag P2. Dus de samenwerking is super. En het is allemaal heel gezellig binnen JR. Dus dat is ook heel belangrijk natuurlijk. Nou ja, goed. We houden elkaar scherp. Tijdens de vrije training doen we veel samen. Setup, de data van de auto. Ja, en dat vult elkaar erg goed aan. Nou ja, wij doen altijd mee om plek 1, 2, 3. En het liefst om 1 natuurlijk. En daar gaan we vol voor. Ja, allemaal leuk en aardig, maar wie heeft in hemelsnaam verzonnen dat deze stoere M3 GTR een roze kleurstelling moest krijgen? Ja, niet alleen op de auto natuurlijk, ook het shirt is tegenwoordig roze. Ja, dat zijn de kleuren van de hoofdsponsor. En die komen goed naar voren en helaas, de kleur roze is het geworden. Sponsoring, het is zo belangrijk voor het racen tegenwoordig. Als je dan in een roze BMW moet rondrijden, dan is het maar zo. Gelukkig levert het soms ook prachtige ontwerpen op, zoals bij de auto van Steve van Bellingen en Wart Sluis. Ze komen uit in de GT-klasse met deze BMW M3 Silhouette. De Silhouette BMW is in feite een auto die gemaakt is uit een buizenframe. Dus de basis is een buizenframe waar dat een carbonen of in plastic body rondgemaakt wordt. En waar dat de motor achteraan zit in plaats van vooraan. Dus motor en versnellingsbak zitten achteraan. En vooraan zit er alleen maar een radiator en een crashbox in feite. Maar die auto is volledig gemaakt uit buizenframe. En heeft de look van een BMW, maar het is in feite een eigen maaksel. De auto is krachtig, is misschien minder krachtig als onze concurrenten qua vermogen. Maar de auto is zeer licht. Waardoor dat hij een zeer hoge bochtensnelheid heeft en waar dat wij voordeel kunnen uithalen voor betere tijden kunnen te draaien. Met Wart Sluis hebben wij een zeer goede combinatie gevonden. Wart is ook zeer snel en is zelfs tijdens de wedstrijden soms sneller als mij. Wat dat heel in het voordeel is, dat je een goede koppel hebt, dat je op het einde van de wedstrijd nog altijd goede tijden kan draaien. Het is ongelooflijk maar waar, maar op sommige momenten ben ik iets sneller op de piste dan hem. Maar op de cruciale punten is hij dan toch weer sneller dan ik. En ik denk die combinatie van elkaar bij te sturen maakt ook voor hem, denk ik, dat we een homogeen team worden. Wel, ja, ik had sowieso voor JR gekozen omdat topteam. En een topteam maakt een topwagen. Dus ze luisteren heel goed wat we willen, wat we niet willen, wat we voelen met de wagen. Ze zijn constant verder aan het ontwikkelen, zoeken. Ze denken mee met ons in de goede richting altijd. Nu, het gaat niet altijd van een leien dakje, maar we proberen het ook altijd te verbeteren. En wat maakt dat de auto toch altijd competitief blijft. Desondanks we nu in een hogere klasse geplaatst werden, blijven we toch even meedraaien voorin. En ik hoop dat tot het einde van het jaar zo kan lukken. Ja, wij zijn de Belgen, die zijn natuurlijk veel beter dan de Nederlanders. En daar hebben ze het natuurlijk wel heel moeilijk mee. Maar zoals in de voetbal tegenwoordig is, zijn de Belgen sterker. En ik probeer meer en meer Belgen bij te brengen bij JR, waardoor dat ze in de minderheid kunnen komen en dan gaan we dat hier gewoon overpakken. Hè. En dat lukt al aardig met nieuwe Belgische rijders zoals Bruno Vermoten en Philippe Bonneel.
Voor ons is het de eerste keer dat we met Nederlanders werken, dus is volledig nieuw. Maar de sfeer is heel goed. De jongens zijn heel relaxed, maar werken heel professioneel. Voor ons is het ook bijvoorbeeld de eerste keer dat we met telemetrie echt goed kunnen werken. Ze hebben een jongen die speciaal met die telemetrie bezig is en die een hele goede insteek kan geven. En die na iedere sessie die we rijden met jou de goede zaken en de minder goede zaken gaat gaan bespreken. En zo maak je wel een progressie. Dus het feit dat je dit ter beschikking hebt, is een enorm voordeel voor mensen die nog moeten vooruit gaan. En voor ons is dat wel een hele opsteker. Ja, het is een echt fantastisch team. Je wordt onmiddellijk echt goed ontvangen. Iedereen is echt redelijk open en we voelen ons eigenlijk onmiddellijk thuis. Dus ik heb echt zin om nog meer weekends samen door te brengen. Maar dat zit er voorlopig helaas nog niet in. Nee, maar het is een leuke groep. Je hebt echt het gevoel van oké, we staan er als team. Ze pushen je echt ook op in de pitlane vooraleer dat je het stuur moet nemen. Het is echt een heel hecht team. Ja. Passie, gedrevenheid, professionaliteit en een zeer hecht team. Het past prima in het plaatje van JR Motorsport. En hou in de gaten of ze ook dit jaar het kampioenschap in Supersport winnen en wellicht de eerste titel in de GT-klasse binnenslepen. En tot zover deze aflevering van de Supercar Challenge Powered by Dunlop. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Dunlop Tires, Opiron Communicatieoplossingen, Syntix Innovative Lubricants en Kent Excellence in Chemistry Solutions.